3 dagen achter elkaar heb ik al geüpload. Dat doe ik. Geweldig, 3 dagen. Wow. Omdat jullie echte broers zijn. En omdat ik ook gewoon een echte broer ben. Omdat, snap je? Ga ik een tattoo laten zetten. Daar komt er binnenkort een video van online. Jullie hebben gestemd en jullie willen dat ik een tattoo op mijn reet zet. Dan doen we dat gewoon. Dus ik ga naar Antwerpen gaan. En ik ga binnenkort een tattoo op mijn reet laten zetten. Ja, dat wordt een leuke video. Ben je beu op YouTube en heb je het gehad met al die kut-YouTubers die video's maken over niks? Zoals mij en allemaal andere mensen die ook niks doen. Dan kan je naar Twitch gaan. Twitch heeft iets nieuws en is Twitch in real, waarin mensen dus gewoon niks kunnen doen. Gewoon, daar is het ding ervan, gewoon niks. En die livestreamen meestal gewoon wat zij aan het doen zijn in hun lijf. Dus dan gaan ze naar buiten en dan filmen ze gewoon alles en dan livestreamen ze zodat ze over straat aan het lopen zijn. Zo, hey, bedankt voor de donatie. Leuk. Dan ben je dus in een stad aan het wandelen en ben je niet gewoon op je kamer. Dus er gebeuren allemaal fucked up dingen terwijl je dat aan het doen bent. Als het dan fucked up gebeurt, dan ben je aan het livestreamen. Dus dan heeft iedereen het gewoon gezien en staat het voor altijd op het internet. Zo zijn er heel veel mensen die al fucked up shit hebben meegemaakt. Ook al is de helft fake. Er zijn heel veel fucked up shit die wel echt is. Heel veel leuke dingen. Heel veel mensen die dan ook helemaal para worden. Want bedoel, Twitch is gewoon de money making machine van 2017. Je kan gewoon jezelf volledig uitbuiten om geld te krijgen. En dat doet me eigenlijk heel veel denken aan livestreams op de deep web. Maar je kan dus eigenlijk gewoon alles doen wat je wil. Zolang mensen dat leuk vinden, gaan zij betalen. En dan krijg je donaties en dan kan je alles doen. En dan... Ja, Twitch was een gaming ding waarop je moest gamen vroeger. Maar nu mag je dus ook gewoon niks doen. Nu mag je gewoon livestreamen dat je ergens, weet ik wel, wat aan het doen bent. En ja, dan kan je dingen doen. Dat vind ik wel chill. Want daardoor zijn er heel veel leuke dingen waarover ik een video kan maken. En omdat er zoveel mensen zijn die fucked up shit doen om geld te krijgen. Ga ik even een voorbeeld tonen van een meisje die dit, toch wel nice execute. Een meisje die een hele mooie manier heeft gevonden om geld te verdienen. Dus ze lijkt gewoon op een leuk meisje. Naar section. Is nice. Heel veel mannen kijken waarschijnlijk gewoon naar deze stream en denken van... Ik kan geld doneren en dan praat ik maar, dus... Mooie ogen. Embarrassing. Nice. And kind of feels chill. Degraded. En als je dan door hebt als meisje dat je veel geld kan verdienen van allemaal jongens die naar jouw stream aan het kijken zijn, ja, dan ga je natuurlijk fucked up shit doen. En dan kan je haar geld doneren om haar zelf in haar gezicht te laten slaan. Kan je haar 5 euro doneren en dan slaat ze zichzelf in haar gezicht. We'll try. Dit is zo fucked up. Dab, slap and snap. Okay. Dab, slap and snap. There we go. I did it. I did it. I hope that was satisfactory. That hurt like, but... Thank you. Hoezo? Bedankt voor de 5 euro donatie. Bedankt. 5 euro. Alsjeblieft. Jij hoorde eigenlijk mezelf in mijn gezicht sloeg voor 5 euro. Dank u wel. Oh, er heeft iemand 10 euro gedoneerd. Dank u. Wat is het volgende dan? Als je 100 euro krijgt, moet je dan je tenner afsnijden ofzo? Dit meisje is wel geband van Twitch hierna. Ik bedoel, er is wel fucked. Het is echt fucked dit. Waarom? Kijk, je hebt andere sites om dit soort shit op te doen. Als je jezelf volledig wel uitbuiten voor geld. Ik bedoel, moet ik nog meer zeggen? Je hebt er veel. Chatterbait, denk dat zo noemt. Doe dat daar. Twitch is niet de plek om jezelf in je gezicht te slaan voor geld. Dank u wel voor de 5 euro. Ik besef dat ik mezelf ook al heel tijd aan het slaan ben nu. Oh, fuck. Niet veel beter op YouTube. Ik weet het. Je hebt natuurlijk ook titstreamers. Zo gewoon meisjes die heel leuk gewoon voor hun camera zitten en gamen. Maar eigenlijk gamen ze niet, maar zitten ze gewoon voor hun camera met een diepe decolleté. En zitten alle jongens daar gewoon volledig in te gapen. Ik denk zelf als ik nu gewoon op Twitch ga en gewoon even kijken of er iets is waar mensen deze shit doen. Ik denk ook wel iets gaan vinden, snap je? Ik weet niet wat deze guy aan het doen is. Hij is gewoon aan het chillen. Er ligt daar gewoon op de achtergrond ook een guy te slapen en zo. Dit kan je nu doen op Twitch. Dit kon je vroeger niet doen, maar zij zijn gewoon letterlijk niks aan het doen en aan het livestreamen. Zo kan iemand zijn leven letterlijk live volgen. Hier zijn er 1327 mensen naartoe aan het kijken. Naar een guy die gewoon... aan chill is. Dit is zoiets wat ik dus bedoel. Niemand kijkt naar dit meisje omdat ze goed kan gamen. Ik bedoel, ik ben nu ook niet aan het kijken naar de game die ze aan het spelen is. Ik ben naar iets Maar het werkt wel. Het is een manier van geld verdienen. Het is hetzelfde als wat DutchTuber is al deed om geld te verdienen vroeger. Gewoon iets fucked up doen wat andere mensen niet zouden doen en dan kan je geld verdienen op Twitch. Ik weet niet wat deze guy aan het doen is. Hij is aan het slapen denk ik, zo half. Zijn vriendin legt ook op de achtergrond gewoon te slapen. Nou, wat kijk, waarom staat dit op Twitch? Stop dan gewoon met streamen. Hij is fucking ziek of zo. Hij ziet er niet goed uit. Nice. Twitch. De shit. Dat moet ik ook eens een livestream doen met mijn vriendin. Dat is een ding als dit doen. Zo, die guy ziet er 70 uit en dat meisje ziet er 11 uit, maar... We're double dipping the... Ja. Jong, maar ik herken deze guy ergens van. Snap je? Ik heb deze video een beetje voorbereid en toen dacht ik ook al van, ik herken deze guy ergens van, maar... Dit is de porno-acteur! Het is hem gewoon! Ah, fuck, als jullie hem herkenden, als er iemand in deze video aan het kijken was en wist wie deze guy was van het begin, ik ga het opzoeken. Ik ga het nu opzoeken, ik moet zeker weten, snap je? Ja. Hij is een porno-acteur en hij livestreamt ook op Twitch.
What the fuck? Kijk, als jullie hem herkenden, jullie zijn echt fucked. Maar echte broer, snap je? Als je hem herkende, echte fucking broer. Ik wist dat ik zeggen, zeg daar ergens wel herkende. Het kon niet anders. Hij livestreamt dus ook op Twitch. Niet moeilijk dat zijn vriendin er zo uitziet. Ik denk dat het ook wel logisch is wat er waarschijnlijk gaat gebeuren. Sowieso. Het kan niet anders. Het kan niet anders. Watch out, because this is true. Wauw. Nice. Nee. Ik ben echt fucked. Ik had het daarnet nog niet door dat hij het was. Oh, welke vieze rekjes van jullie hadden het wel allemaal door. Ik herken hem wel. Ik ben zeker dat er veel mensen zijn die hem ook kennen. Nice. Zijn ook gewoon mensen. Ze hebben ook gewoon werk. Even iets toch jullie bijleren. De oudste job ter wereld, de job die al het langste mij gehad, is gewoon porno. Hij is gewoon prostitutie, snap je? Hij livestreamt ook. Ik ga sowieso eens naar zijn livestreams kijken, hoor, joh. Oh, what the fuck. Zijn vriendin is wel mooi. Er is nu geblurred. Maar als dit gebeurt op stream... Iedereen heeft gewoon net haar titel gezien. Hetzelfde met deze shit. Als ik niet beter zou weten, zou ik denken dat ze geen kleren aan had. Dus is misschien wel World of Warcraft aan het spelen, maar haar spel staat klein. What the fuck? Dit staat dus op Twitch. Deze dingen. Waarom kijk je nog naar porno-sites als je ook gewoon Twitch hebt, daar alles gewoon legit is en live? Ik ga ook geld beginnen doneren aan meisjes die hunzelf hebben. 5 euro! Fuck! Oh, fuck, het doet echt pijn. Voor 50 euro slank mezelf helemaal naar de k***. Doordat je alles kan doen, zoals ik al zei, kan je ook gewoon op straat lopen en jezelf filmen met je telefoon. En gewoon instappen in een random auto. Het gewoon livestreamen en daar kijken mensen dan naar. Het is leuk om dat te kijken. Iemand stapt gewoon in een random auto. Dan kan je nu livestreamen op Twitch. Ja, kijk, dit is hard. Dit is echt hard. Zo shit zou ik ook wel eens willen doen. Want dit kan niet in België, snap je? In België zou je lang nergens stoken zijn als je in die auto probeert te stappen. Je kan ook livestreamen met mensen die je niet kent. En dan kan je zo samen gewoon niks doen op Twitch. En dan livestream je met iemand die je nog nooit hebt gezien. En dan doe je natuurlijk gewoon fucked up shit. Als je met twee wijven aan het livestreamen bent. Snap je? Dan doe je gewoon die rare shit. Dat is echt... Ik meen het, Twitch is goed bezig. Er zijn pornoacteurs op Twitch. Er zijn wijven die geen kleren aan hebben op Twitch. Twitch is de toekomst, snap je? YouTube gaat volledig gekild worden door Twitch en iedereen gaat gewoon naar daar gaan. Het is gewoon leuk om te kijken naar mensen die niks aan het doen zijn. En gewoon misschien wel iets aan het doen zijn, maar... Alles wat je doet, staat dus voor altijd op internet. Gewoon voor altijd. Als je pak hebt dat je mama binnenkomt in je kamer, terwijl je aan het fucking livestreamen bent, en ze heeft geen kleren aan op dat moment, ja, dan staat jouw mama gewoon zonder kleren op internet. Dan ben je gewoon fucked. Dan ben je echt gefuckt. Dan ben je gefuckt, want je kan je stream niet zomaar uitzetten. Dan ben je echt gefuckt. Als ik vind hoe je het moet doen om te livestreamen van op je telefoon en dan op Twitch kan gaan, ik meen dat ik doe het ook. Dan ga ik ook een beetje domme dingen doen, want dan livestream ik toch. Dat is grappig om te kijken. Maar ik heb nog een meisje nodig die naast mij wil zitten, maar tieten zo een beetje in beeld, want anders heb je geen views op Twitch. Wie wil naar mij meedoen? Wie heeft er dikke tattoo aan wil? Ik heb geluk dat mijn mama nooit verder komt dan de deur. Want meestal als mijn mama binnenkwam in een stream, dan zei ik altijd van blijf daar. Ja, maar mijn mama heeft zo, snap je, als ze door het huis loopt, soms heeft je mama ook zo gewoon niet veel kleren aan. En dan hoor ik zo mijn mama komen en dan begin ik echt al te roepen van niet in beeld stappen. Snap je, stel je voor dat mijn mama naakt op internet. Woe! Dan heb je dit meisje die iedereen sowieso kent. Als je haar niet kent, dan, dan kan ik je nu wel iets leuk vertellen. Ze was aan het streamen op Twitch. Ze was Hearthstone aan het spelen en ze zet haar stream uit. Er is wel fake, by the way. Er is helemaal gefaked, maar dan nog, het is wel grappig. Ze streamt op Twitch. Ze zegt van ja, ik ga weg. Ik ga mijn stream uitzetten. Ze vergeet haar stream uit te zetten. Wat doen mensen nou dat ze gestreamd hebben? Ja, dan moet je even tijd hebben voor jezelf, snap je? Dan heb je even zo die me-time nodig. Dan vergeet je dat je je stream nog niet hebt uitgezet. En dan livestream je per ongeluk dat je aan het chillen bent. En dan gebeurt dit. Ja. Fuck. Livestreamen is de beste manier om even die stoom van je af te blazen. Stel je voor, je kijkt naar een streamer die even rustig aan het gamen is. Hij gaat weg en hij komt zo terug in zijn kamer. Sinds heeft hij geen kleren meer aan en hij gaat gewoon terug gaan zitten in zijn stoel. Zit hem zo een beetje comfortabel. Gaat hij een beetje leggen. Maar is hij nog altijd aan het livestreamen op Twitch, snap je? Dan begint het, snap je? Ja, dan doe je shit die niet op Twitch moest staan, snap je? Dan doe je dingen die op Chatterbait zouden moeten staan, maar niet op Twitch. Bedankt om te kijken naar deze video. Vond je het nu leuk? Special zeker een duimpje omhoog. En 5 euro donatie en...
Ik sla mezelf in mijn gezicht daarvoor, snap je? Lekker een shout-out naar alle streamers die streamen zonder kleren. Shout-out naar iedereen die met dikke tetten in hun beeld zit te gamen. Daarvoor doe het. Daarvoor leven wij. Dus smash zeker een like. Ja. Vergeet geen comment te droppen als jij wil dat ik ook eens gewoon ga livestreamen op Twitch. En gewoon naar buiten ga en een beetje domme dingen doen. Dan ga ik dat zeker eens doen. En ik denk dat het ook al grappig is om dat te doen. Tot de volgende keer. Mijn naam is Acid. Ik weet niet of ik morgen ga uploaden, maar misschien wel. Tot de volgende keer. Echte fucking broers. Hallo. Ik word niet afgesloten. Fake broer gespot. Beter leg er hier wel een smijtje op. Oh shit. Oké. Dat is gay. Dan mij moet je eigenlijk niet proberen zo te nuggen.